Het ligt prachtig in de zon, huis Kaldenbroek. Ja. Mark, even een stukje geschiedenisles. Hoe oud is dit huis? Het is hoe je het bekijkt. De eerste funderingen zoals wat hier rechts heeft gelegen, dat is al vanaf 1400. Dus we gaan heel ver terug in de tijd. Daar heeft hier waarschijnlijk een hele grote toren gestaan, wat wij weten. Die is er niet meer. En langzaam, sinds 1500, 1600, heeft zich dat uitgebreid tot en met 1800, 1900, wat we nu hier zien. Ja. Ik zie verschillende soorten stenen ook, hè? Ja, van alles zit hierin, gelukkig. Dat is leuk. Het is eigenlijk geluk bij ongeluk, zal ik maar zeggen. Ja. Er is een grote brand geweest, 1672 even in mijn hoofd. Er is heel veel afgebrand en hebben ze met materialen alles ingeboet om het weer te redden. We vermoeden dat de toren die er in eerste instantie heeft gestaan van mergel is geweest. Dat werd vroeger heel veel gebruikt. Dus we denken dat die stenen die daarvan zijn uit die toren zijn gekomen. Okay. Dus met wat ze hadden, hebben ze het eigenlijk weer hersteld. Ja. En dat is wat wij proberen te bewaren nu. Vorig jaar zijn we begonnen met een verbouwing, een grote verbouwing van Kaldenbroek. Het was nodig om een keer wat te verbouwen. Hebben we ook de tuin rondom Kaldenbroek weer tegen het licht aangehouden. En zijn we teruggegaan naar de geschiedenis. En wat was de geschiedenis? Wat ik net al zei, een verstevigd huis met een gracht eromheen. En dat hebben we hier terug proberen te laten zien door de lijn waar de gracht lag. Die lag daadwerkelijk hier. Dat hebben we teruggehaald vanuit de kaarten. Alleen we hebben het niet als grachtdiepte gemaakt, want ja, we zitten met allemaal nutsleidingen. En daar staat geen water in? En daar staat geen water in. Dus misschien is het ook wel veiliger met een vakantiewoning die hier ligt. Ja. Maar we hebben wel geprobeerd om de ophaalbrug die daar vroeger lag ook weer terug in beeld te brengen. Dus door simpelweg gewoon met balken te laten zien, daar lag een brug. Ja, dan zitten we hier bij waarschijnlijk de oudste muur van Kaldenbroek. We vermoeden dat dit nog echt een onderdeel is geweest van die toren die hier gestaan heeft. Ja, die stond waar wij nu staan. Waar staan we staan? Hier was waarschijnlijk een plaats waar je met de koetsen onderdoor droog uit kon stappen, zullen we zeggen. De garage. Ja. Valt me op, graffiti hè? Graffiti, ja, hele oude graffitis. We hebben binnen echt wel hele oude graffiti nog zitten, 1700 nog verder terug. Is nu monumentaal, toen was het gewoon qua jongensstreek. En er zit leven, hè, zie ik in de mergel. Ja, zeker. Altijd. Er zit eigenlijk altijd wel leven in de mergel. Daar zijn we ook heel bewust mee omgegaan. Want er zitten eigenlijk zandwespjes in de mergel. Die vreten de hele blok op. En uiteindelijk, bouwkundig gezien, moeten we die blok natuurlijk vervangen. Want anders gaat het kapot. Het huis in. Monument. Ja. Dus je ziet, boven zetten we daar mooi nieuwe blokken erin. Maar we laten onderblokken intact. Dan kan die zandwesp daar mooi in die nieuwe blokken. En dan over een paar jaar dan is de volgende blok aan de beurt. Wat je naar kijkt is de gevel van 1580, dus een hele oude gevel eigenlijk. Terwijl je naar links, dan kijk je naar een redelijk moderne gevel, 1900. En dat verschil zien we heel duidelijk. Maar wat je ook ziet, als je naar boven kijkt een klein beetje, dan zie je dat raam. Dat zit op een bepaalde hoogte. En als je dan naar rechts kijkt, zie je dat die andere raampjes allemaal veel lager zitten. Ja. En we weten in de geschiedenis dat dus alle vloeren binnen zijn hebben een andere hoogte gekregen. En die raampjes hebben we binnen met stukwerkafhalen ook weer teruggevonden, dat ze dik gemetseld werden, midden in de vloer. In 2006 heeft het Limburgs Landschap dit zeg maar in beheer gekregen in feite. Ja. Wat is er in die tijd allemaal gebeurd? Vorig jaar hebben we een rigoureuze opknapbeurt gedaan, waar we dus ook naar alle andere facetten van niet alleen het gebouw, maar ook naar de tuin en alles hebben gekeken. Ja. Dus vorig jaar zijn we eigenlijk binnen begonnen met een vooral technische onderhoud, dus balken die wat rot waren, toiletten, waterleiding, elektra. Dat hebben we allemaal weer netjes gemaakt, goed geschilderd. Maar als bouwkundige zeg je toch, steen en groen, dat kan prima samen? Ja, hartstikke goed samen. Het kan fantastisch samen, dat zie je toch. Dus kijk eens wat een mooie groene omgeving je hebt, dan waar je toch je stenen en je gebouw perfect in het etaleren.